De biologische klok van de bisten gaat net automatisch een oere mooi vooruit. Automobilisten binnen maar een oere jeder alweer op een paad. Maar dat haar bisten liek als reeën en herten bij het oerstekken van de dik net altijd in de gaten. En dan zie je dat Mia's en Miel dat het schiemerig is, dat er een heel groot verkeer is. En die beesten die snappen dat net, want dat wie die weken ervoor net zo. Want toen ging je met mijn jacht naar het werk daar. We zien dus nog wel een piek in die onrijdingen vaak, maar dat had eigenlijk wel een week nodig voordat ze daar omheen binnen. Al jaren is het een probleem. Daarom binnen er op borden en reflectoren deel zit bij de dik om mensen te waarschuwen. Maar het belangrijkste is dat mensen haren er bewust van binnen dat er best een oerstekken kunnen. Daar kerst eigenlijk één ding, dat is misschien wel belangrijk om te zeggen. De meesten, als ze maar alert binnen, als ze goed opletten en het liefst eigenlijk 60 km in de uur rijden, 50, 60, op zulke wegen ik. Waar borden waarvan het wist van er kan wat oerspringen, maar hier de snelheid. En als je dan toch een bist op de motorkap haat, riet dan net terug, maar bel je de helpdiensten. Want dat bad lang nog net altijd. Het vervelende van een oerrijding is, wie had wel vaker meemaakt, zijn ree wordt soms oerrijden, bijvoorbeeld van achteren, en hij leeft nog heel lang. Hij wordt soms let opmerkt. Wie had die gewoon bij de centrale as, dat de kantonier mee bellen, dat er een ree oerrijden weer naast de centrale as. Zijn achterpoorten die hongen er helemaal bij. Wie 2 dagen hier al oerrijden. Dus dat is natuurlijk verschrikkelijk leed.